Mijn brein is lekker labyrint waarin ik een verdwaald loop. Want iedere gedachtegang bevat een ander dwaalspoor. Het is letterlijk een doolhof. Je neemt de zeesprongen en dat met de hoop stof dat aanzet tot nadenken. Iedere kronkel is een tijdbom die wacht op het moment dat die rijp wordt. Vervolgens een rijmvorm verspreid wordt de rijm bent. Je hersens bent drinkt voor hem tot te nestelen tussen ratio en instinct. Het is invasief zonder malafide intentie. Een ander perspectief, gekromd tot de sensje. Gereduceerd tot de reeks woorden in succesje. Transformeer het bidontvanger tot een eerste impressie. Het is letterlijk een magisch proces. Elke sessie is gericht op doelgerichten. Het is tijdens een progressie zonder lineair traject of logaritmisch verloop. En boven ons begint die procedure af in de zo. Telekinese, een soort innerlijke exegese. Betekenis is schommel ons aan op het trapeze. De overdracht van een idee is onderhevig aan interpretatie voorafgaand aan de synthese. Betreft een soort innerlijke exegese. Betekenis is schommel ons aan op het trapeze. De overdracht van een idee is onderhevig aan interpretatie voorafgaand aan de synthese. Communicatie is een feit rotselachtig. Betuiten van een klank naar buiten valt de gedachten die erachter zitten interpreteren en te bekijken. Het is gek dat we op die wijze de anderen kunnen begrijpen. Het is like telekinese, want doe de top bewegen zonder fysiek contact. De kracht van te kunnen spreken en het wisselen van gedachten wordt sowieso onderschat. We staan veel te weinig stellen biedt de ware impact. Hoe dat een paar woorden een leven kunnen veranderen. Hoe dat een uitspraak het winkel hoop heeft. Hoe dat een simpele zinnen hem kan verankeren. Een jarenlange invloed dat is overdreven. Hoe dat een enkel gesprek het winkel opheft. Of neertraint tot de bodem van een put. Hoe dat we door een conversatie kunnen geluk treffen. Ten niet te schatten hoe ongelooflijk dat is. Maar het gesproken woord is af en toe een hinderpaal. Soms kunnen we het best converseren via lichaamstaal. En is een blik voldoende voor duidelijkheid te scheppen. Soms geven we het meest mee of we niet zijn. Want woorden kunnen obstakels zijn. Soms vergif dat in de weg staat van een werkelijk begrip. Dus af en toe probeer het niet te zeggen maar te zwijgen. Voor op die wijze het beste resultaat te verkrijgen. Telekinese, een soort innerlijke exegese. Betekenis is schommel ons aan op het trapeze. De overdracht van een idee is onderhevig aan interpretatie voorafgaand aan de synthese. Betreft een soort innerlijke exegese. Betekenis is schommel ons aan op het trapeze. De overdracht van een idee is onderhevig aan interpretatie voorafgaand aan de synthese. Soms is een woord voldoende voor een boodschap. Soms is de stilte het luidste dat we kunnen zijn. Soms is het beter dat we onze mond gesnoerd laten. Maar dat we ons gevoel er hele gaan zijn leggen.